broodjes klaar. We gaan het voor iets, voor drinken en voor eten. Het kan wel. Zo duur. Ik heb iets ontzettend duurs gekocht wat ik echt belachelijk vind. En dan geef ik in die video bijvoorbeeld deze weg. Het ziet er echt heel erg lekker uit. Voorspelbaar is dit. Zeg maar zo niet. Ik ben zo niet verbaasd. Even een hoteltour. Hey, het is zoet. Ik heb best wel wat hier gekocht. Laat het alsjeblieft weten in de comments. Ik hoopte dat alle vlogs weer helemaal vrolijk zouden blijven. Dat ze ook een jammer aan positiviteit delen. Dan moet je het ook delen als het niet leuk is. In ieder geval, met die jongen is het klaar. Sinds nu net eigenlijk. Ja, het was eerst dus echt helemaal leuk. En echt een gentleman. Heel veel liefde geven, heel veel aandacht. Laten we het wel leuk vindt. Niet heel veel moeite doen. Maar ik ben iemand die wel veel moeite doet. En ik weet ook dat ik daarin soms wat moet minderen. Want je moet aan het begin niet te veel geven, weet je. Maar dat is gewoon lastig als je gewoon iemand bent die graag geeft. Dus prima. Maar die moeite wordt zeg maar alleen maar minder. En op een gegeven moment appte die ook gewoon. Alleen maar goedemorgen, is dat lekker. En verder niks. Ja, ik heb het eerst aangegeven. Ik vind het wel leuk. Want we hebben veel meer contact. Ja, niks aan de hand. Nou, toen nog een keer aangegeven. Tot de zaterdag die date. Dat is echt super leuk. Want toen die zondag wilde ik hem facetimen. Ochtends heb ik hem gefeestigd, want ik wilde even een leuk idee vertellen dat ik vandaag na Lotte naar hem zou kunnen komen en bij hem zou kunnen slapen, bla bla. Nou, heeft ze dus niet teruggebeld en ik ben echt van niet stalken, weet je, rustig aan. Dus om 10 uur 's avonds of zo stuur ik iets van hallo, drukke man. Nou, weer geen reactie. En toen stuurde ik, ik wil wat bespreken, kan je me bellen? Want ik dacht, ja, dat kan echt niet langer. En toen stuurde hij, ik bel je morgen om 1 uur 's nachts of zo. En toen, dat was dus gisteren. Nou, toen heb ik dus aangegeven, ja. Ik heb niet de indruk dat je me leuker begint te vinden, want je laat steeds maar weer horen, bla bla bla. Sowieso ben ik wel iemand, weet je, aan het begin fase wil je echt wel. Als je met vrienden bent, hem even appen of tijd maken om te facetimen of een keertje een afspraak voor zetten zodat je elkaar kunt zien of dat soort dingen. En dat deed hij dus echt nul. Dus ik heb een beetje twee, want het komt jou waarschijnlijk altijd allemaal maar aan bij en je wil er geen moeite voor doen. En het loopt ook allemaal heel soepel en als ik met hem ben, is het super leuk. Maar toen zei hij van ja, ik heb even tijd nodig om over na te denken wat je zegt. Want hij voelt zich al best wel meteen aangevallen. En vervolgens heeft hij weer tot 11:30 s'avonds gisteren. Dus om 12:00 besproken we dat. En dan tot 11:30 heeft hij gewoon niks laten horen. Niks gewoon. En toen ik ging appen ook het lezen en dan vervolgens niks zeggen. Dat ik echt denk, wat? Dit is zo anders dan als ik met hem ben en hoe hij dus op de app is. En toen was ik ook echt heel erg verdrietig. Even met Lotte en Lin gepraat. Even gaan wandelen bij het. Want ik zat. Ik vond het echt gewoon niet leuk. Dat je denkt, dit verdien ik niet. Maar ik wil het ook niet meteen opgeven, want het is leuk. En het is best lastig om een leuk iemand te vinden. En wat ik er ook mee wilde met hem. Het is gewoon leuk om iets met iemand te kunnen hebben. Weet je wel. Al is het gewoon. Ja. Maar toen dacht ik, het is klaar. Nou, vanaf het appte niet. Toen dacht ik, ik geef hem nog een kans. Weer even advies gevraagd. En aangegeven van, nou, ik kan. Om dus naar je toe komen en dan kunnen we even praten dit en dat. En hij echt zo van ja, hoe, wat wil je bespreken? En nee, ik moet tennis, ik kan niet. En ik zei van nou, ik kan best wel even 2 uur in je huis chillen, zeg maar. Dat we eerst afspreken, dan even chillen en dan kom je daarna. Maar echt gewoon van, ziet gewoon het nut er niet van in. Dus toen ik oké, toen zullen die iets of zo te zeggen laat, maar het zult je nu een vraagteken. En nu is het ook gewoon klaar. Ik ben nu echt klaar, maar ik moet echt eer aan mezelf houden. Ik geef iemand altijd al veel te veel kansen. Hij doet gewoon echt geen moeite. Gewoon geen moeite. Heel erg jammer. En als ik dan nu denk van, ik vind het niet eens heel jammer als ik natuurlijk hem dan niet meer zie, maar meer, want het werd toch minder. Ik had geen maatje om tegenaan te praten. Hij stuurde ook niet echt lieve dingen meer, dus het spuurt afspreken had en dat was 4 keer gedaan. Dus in die zin ben ik helemaal oké. Het is alleen jammer dat er dus iets wegvalt wat opbouw had kunnen worden, weet je wel. Dat is gewoon jammer. Maar ik ben wel gewoon heel moe omdat ik gisteren wel echt heel verdrietig was. En het is niet leuk of zo. Weet je wel. Het is niet leuk afgerond ook. Het is gewoon heel jammer. En dat, ik snap niet waarom. En dat is altijd gewoon irritant.
Maar nu ga ik even mijn make-up afmaken. Nu ben ik onderweg naar Lot. En dan nog gewoon een leuke dag voor mij. Vader kan dat heel goed. In Berlijn. Ja. Gaat de moeder? Nee, je gaat alleen met je vader. Hallo. Hallo. Wij moeten vandaag vloggen, anders vergeten we het weer. Ja. Ik heb weer niks te melden. Maar ik ben met Lotje, we hebben net een... Nou zag ik dat het Lotje. Ja, weet niet. Ik vind het ook eigenlijk bij iedereen echt vet shit. Maar bij jou accepteer ik het een soort van. Er staat soms op een Twitter bio dat niemand een Lotje mag noemen. En bij jou heb ik er nog nooit wat van gezegd. Oh, het is altijd Lotje. Ja. Ruik. Ruik. Oh, ik heb verse olie. Ja, ik heb heel veel zin in zoet vandaag, maar dat komt door de verdriet. Ja. Het verdriet. Het verdriet. We gaan het verdriet verdrinken en vereten. Sorry, dan moet je eruit knippen. Nou, wij gaan nu naar Frenchies. Maar waarschijnlijk is het ziek druk omdat het vakantie is. Goed, ja. Wat is dit? Vet awkward, zo met die camera. Oh, wat super leuk. Nou, dat is het helemaal niet. Ik heb ijskoffie. Ik heb trouwens nu mijn haar vast. Leuk. Ja? Lot heeft een bolly of Lilo? Nu kiezen. Dit is echt een bolly. Oh. Vind je het niet een bolly? Nee, ik heb het niet kunnen zien. Ja, wat grover. Is het lekker? Nee. Oh, ik heb zoveel zin in de pancakes, maar vorige keer duurde het heel lang. Ik dacht dat het marshmallow was, maar het is gewoon een spekje. Het is toch hetzelfde? Nee. Mm. Dit is heel chill. Deze is 4 euro. Het is gewoon echt koffie met melk. Hij is niet heel sterk, maar er zit geen suiker door. En dat vind ik echt relaxed. Goed gekeurd. Ja. Kun je dat er al iets minder vermoeid uitzien, of niet? Oh. Ik ben al iets blijer. Ja, toch? Ja, toch? Vind je het bijna op? Ons eten is er. We hebben hier zo verheugd, allebei. Ja. Vet veel aardbeien ook. Ja. Lekker. En ook best wel veel tuurtjes. Ja. In de trein had ik ook een sfeerbeeld van, ik zit alleen dit. Het is zo leuk. Ik doe dat soms ook, maar als je meerdere dingen afvraagt. Ja, is leuk. Ik had dus Kinderen voor Kinderen liedjes in mijn vlog, dat mag dus blijkbaar niet. Ja, maar heel kort, 30 seconden. Ja, dat is te lang. Het mag wel te maximaal 12 of 15 seconden. Oh, want ik krijg meteen... daardoor kon ik mijn vlog niet online zetten. Maar ja, ik heb zoveel geüpload de laatste tijd. Leuke beelden. Ja? Heel leuk. Zal ik niet doen, maar dan... Het slaat echt nergens op. Moet je kijken wat je ziet. Wow, wat leuk. Kijk eens deze kant op. Schattig. Als ik alleen woon, geen kerstboom. Alleen als ik een partner heb. Maar kijk hoe schattige dingen. Heel cute. Ik vind het glas heel leuk. Ik vind het zeekaartje ook. Ja, het is echt zo schattig. Maar in mijn klas vind ik dit gewoon te link. Ja, dat is... Vorig jaar ging het kapot en dan wil je niet boos worden, maar van binnen denk je echt... Maar daar is er echt een vuur voor. Ja. Van... Ik vind die donuts wel echt minder mooi dan die van Vondel. Ik ook. Die wij hebben. Ja, sowieso iets minder mooi vind ik het. Nee, jij houdt er niet van. Net... Kinderachtig. Ja, ik vroeger ook. Nu niet meer. Ja, ik zou voor het zeepaardje gaan. Ja, oké. Maar het grappige is dat dit echt een bal is. Ja. En ik heb het nog zo in gezien. Oh, als je er maar eens bij van krijgt. Nee. Nee, zeepaard. Ja. Maar die heeft niks met kerst te maken. Nee, allemaal niet. Hey, zoiets heb ik van jou gehad. Ja. Maar ik weet dus niet wat ik ermee moet doen. Oh, dit is wel echt een hele mooie. Ik hou er niet van, maar dit vind ik nou heel mooi. Ja, die vind ik ook mooi. Maar die past dan weer niet in mijn boom. De
Laat even weten, jongens, of jullie een kerstboom hebben thuis. En dit is echt heel leuk. Dit is een M bij de Bershka, maar ik denk dat ik het niet ga dragen. Omdat het kort is. Het kan wel. Het is wel leuk. Ik ben heel benieuwd welke ik nou getest heb. Oh, deze. Ja, ruikt wel heel lekker. Zeezout, bramenpuree en houtsmoer. Ja, houtsmoer. Kijk even, Lotte's vlog. Wat is dit? Het is roze. Wat is dit? Lekker? Nee. Oh nee. Ik vind die zwarte echt goddelijk ruiken. Is dat deze ook? Nee. Nee. Ik ben fan van deze geur, rood. Kan je die niet in? Oh nee, die hebben ze niet. Zo duur. Ja, het is wel duur. Het is echt heel vies, want er hebben heel veel mensen aangegeven. Oh, ja, dat zou ik dus nooit pakken uit zo'n pot. Dat vind ik echt vies. Oh, je hebt echt een groot hoek lens, man. Super chill. Je wil dat eigenlijk niet. Oh, dit is heel lekker. Ruiken? Ja, dat is jouw nou. Die ken je. Ja, die kan je misselijk van. Die, ja, die is too much. Ik sta wel echt goed in beeld ook. Oh, dat is heel lekker. Maar die houdt je afzet op mijn huid. Nee, die moet wel body conditioner meer. Oh, ijsje. Voor mij pedal. Ja, maar dat hoeft niet, vind ik hoor. Het staat nergens op dat ik het heb afgespoeld. Ja, dat moet echt. Ik heb die. Ja, ik ook met Snow Fairy. Ik heb die. Waar is die? Rose Argan. Oh ja, ja, ja. Die heb ik nu een keer gehad. Oh, het ziet heel lekker. Oké. Ja. Oh, jee, ja, die heb ik al een keer gehad. Maar wat is deze? Ja, dat is gewoon de shower gel, maar dan zonder verpakking. Maar het is toch vies dat ik dit nu aanraak? Ja. Oh. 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 Dit vind ik ook vies hoe dat hier doet. Maar ik ben daar heel gevoelig voor. Ik twijfel of ik die Snow Fairy wil kopen. Ruikt die lekker bij mij? Ik ruik hem al niet eens meer. Nou, niet leuk. Hallo. Dit zijn er twee. Die heb ik gehad. Die schijnt heel lekker te zijn, die Avobath. Waar ruikt die dan naar? Weet ik niet, avocado. Oh, heel erg citroen. Oh ja. Ik vind die Yolknot dus wel lekker, maar ik haat alles met glitter trouwens. Oh. Die is leuk. Wel leuk. Ja, maar glitter is de hel voor je. Oh, deze zou ik kopen. Ja, maar ik ga toch alleen op vakantie gebruiken in bad. Ja, maar ik ga drie keer in mijn leven in bad. Dan wil ik gewoon alles. Heb je er drie? Halen. Ja. Schattig. En ik heb er nu van Bonnie gekregen, dus nu nog vier. Ja, weet je dat ik er ook nog één aan je wilde geven? Ben ik vergeten. Echt? Ik heb dus thuis ook liggen. Oh ja. Wel zelf gekocht, maar ik ga nooit in bad. Oh jongens, ik word hier wel heel blij van. Het is een grote lush dit wel. Ja. Terwijl hij is niet heel groot. Ik ook, maar dit is allemaal glitter. Ja. Het is best echt je bad. Ik heb die Fireball, die ruikt zo lekker. Ja? Ja. Maar zelfs de Butterbeer is nu met glitter geworden. Ja. Waarom? Ja, weet niet. Voor kerst. Leuk. Vind ik echt niet leuk. Glitter in de badkamer. Ja. Kan niet te overheersend. Nee. Lekker. Ik twijfel over de Snowfair. Ik wil nog even één keer kijken. Ik zag dus al, ik kreeg een persbericht over dit. Maar hij is wel heel zoet. Je moet het wel dan combineren met bijvoorbeeld een douche gel en een body lotion die niet zoet zijn. Anders is het wel echt too much. En niemand gaat het niet lekker vinden, denk ik. Ja, weet je wat het is? Het is geen parfum, dus het is niet super, super sterk. En dat maar blijft het wel zitten? Nou ja, ik rook het net al niet meer. Moet je ook kijken hoeveel eruit komt. Nou, ik denk er nog wel even over na. Dit blouseje aan. Super leuk. Ik had het natuurlijk niet in mijn broek. Echt wel leuk. Ik ben dus weer thuis. Ik voel me best wel prima. Ik vind het alleen jammer dat ik niet precies weet waarom het uiteindelijk dus is misgegaan. Waarom hij dus steeds minder heeft laten horen. Maar ik mis hem eigenlijk helemaal niet. Want het stelde eigenlijk al niet zo heel veel voor meer. Dus dat is fijn. Ik heb iets ontzettend duurs gekocht. Wat ik echt belachelijk vind. Maar het is het enige wat ik heb gekocht. Waar ik heel gelukkig van word. En dat is deze spray van Lush.
Hij kost €25 voor 200 milliliter. Maar hij is heel zuinig in gebruik, want ik heb mezelf helemaal ondergespoten. En Lotte 2 spuitjes gegeven. En we ruiken zo erg door Snowfairy. Het maakt mij zo gelukkig. Dus die wil ik lekker op mijn bed en op mijn kleding en op mijn lichaam spuiten. Dus ik vind het echt debiel. Een debiel bedrag. Ziet er ook niet uit. Maar ik ben heel blij. Ik heb heel lang getwijfeld. Uiteindelijk ben ik hem gaan halen. Doe trouwens echt even je duimpje omhoog. Uit respect dat ik dit allemaal met jullie deel. Want ik had er ook voor kunnen kiezen om het allemaal niet te delen. Wat normaal zou zijn. Maar ik dacht, ik deel jullie. Ik wil zo graag jullie de ups en downs van het leven laten zien. Dus daarom heb ik jullie vanochtend best wel heel erg uitgebreid verteld waar het mis is gegaan. Echt wel uitgebreid. Maar ja, dan vind je duimpje omhoog. Als je dat waardeert. Dus ik ga lekker koken. Hier stories aan het plaatsen, vergeet ik het te vloggen. Mijn buurmeisje heeft dus voor mij een pakket aangenomen. Want ik heb gisteren 2 items voor de webshop besteld. 1 pakket van beide. Om eerst te kijken wat ik ervan vind. Ik twijfel heel erg. Het zijn echt geweldige items. Dat sowieso. En ik pas nu veel meer. Dus dat is ook fijn. Het is dit jasje. Hier heb ik er 3 van besteld. Het ging per 3. Het is een one size. Nou, ik hou er sowieso 1 zelf van. Ik vind het geweldig. Maar de inkoopprijs is echt wat duurder dan als je bijvoorbeeld bij Primark zou kopen. En ik zou hem moeten verkopen voor 62,5. Officieel. Nu kan ik hem misschien voor 55 verkopen. Maar dan alsnog is het heel erg duur. Maar hij is wel echt fantastisch. Dus ik twijfel nu, moet ik meer gaan bestellen voordat het niet meer verkrijgbaar is. Want bijvoorbeeld de ruffle trui kan ik ook niet meer bij bestellen. En deze broek zou 35 moeten kosten, maar die kan ik wel voor 30 dan verkopen. En ik ben echt verbaasd over, ja, hoe leuk het bij mezelf staat. En dit is dus een velvet broek. Misschien heb je hem al vaker gezien met bliksemschichten. Dus dat zijn 2 nieuwe items. Die ga ik meenemen naar Berlijn om daar te shooten. Echt geweldig. 2 heftige printjes misschien, maar ik vind het zelf zo samen echt vet leuk staan. Echt geweldig, ik ben zo blij hiermee. Goedemorgen jongens, het is woensdag. En gisteren was een hele leuke dag. Ik ging alleen echt pas om 2:30 naar bed. Geen idee waarom, heel dom van mezelf. Dat doe ik de laatste tijd niet meer. Toen dacht ik ineens, wow, bully. Toen dacht ik ineens, wow, vroeger ging ik toch altijd te laat naar bed. En nu doe ik het helemaal niet meer, gelukkig. En toen heb ik echt tot 8:00 geslapen. Toen weer 2:00 op mijn telefoon gezet. Dat je denkt, wat doe je? Toen dacht ik, oh, ik ga nu naar Berlijn. Ik moet gewoon fit zijn. Maar eigenlijk was mijn idee om vandaag met de jongen die vandaag naar Ajax zou gaan met de Belmen, wat heel dicht bij mij is, om met hem iets te gaan doen. Maar dat gaat natuurlijk niet door. Hij doet trouwens echt alsof zijn neus bloedt. Echt super leuk. Ik ben er echt klaar mee. Alsof hij niks begrijpt. Maar dat is nu klaar. Maar het is natuurlijk nog wel een beetje omhoog. Maar veel minder dan je zou denken, gelukkig. Wat ik zeg, het was al aan het afdalen. Dus er valt heel weinig weg. Maar vandaag, Bolly. Ik vind het trouwens met daten ook best wel lastig dat mensen toch snel vragen wat doe je dan voor ondernemen. En dan best wel snel erachter komen dat ik YouTube doe en zo. En zodra ze mij op Instagram volgen en op YouTube kunnen ze alles van mij weten. En ik weet niks van hun. Dat vind ik zo irritant. Ook als je dan kapt met iemand, dan kan iemand nog steeds alles van jou zien. Als je dat wil. Zo weet ik niks van diegene. Ja, ik weet niet. Ik vind dat echt best wel lastig. Het is er weer. Ik dacht, nou, ik ga maar meteen weer even op Tinder een gesprek aangaan. Ik moet toch een beetje actief blijven. En dan meteen van, ja, wat doe je dan? Ja, en dan als iemand dan echt doorvraagt, dan moet ik het wel zeggen, weet je wel. Dan zeg ik van, nou, dat vertel ik later wel. Als we elkaar beter leren kennen. Want ik wil dat je hem eerst zelf leert kennen, want mijn half leven staat online. Dus ja, best wel lastig. Ik wil kus. Nou, niet hard to get doen, ik heb niet van hard to get. Au, heet. Au, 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 au. Ja, dat zeg ik ook even tegen jou, hè? Je hebt nou vaak pijn, ja. Nattig is, maar dat witte wordt dan niet gaar, dus ik moet hem altijd omdraaien. Dat moeten mensen dat doen. Ik doe een deksel doen.
dus dat ik niet ga opmaken vandaag, niet die samenwerkingen ga doen en die video's ga filmen. Want ik heb nog twee andere go's te editen. Ik heb vlog te editen en Rituals Advent Calendar, dat is echt genoeg. Want in Berlijn hoef ik niet te editen, dus dat is genoeg voor één dag. Dat is echt een race tegen de klok. Het is echt, hoe laat is het? Het is nu 29. Ik heb dus even alleen mijn wenkbrauwen gedaan. Die heb ik laatst getrimd. Dus ik moet ze wel doen, want anders is er echt niks van over. En nu ga ik doorrijden naar Zonnebank. Maar er is ook een Douglas pakket ophalen. Toen dacht ik, oh nee, ik heb een portemonnee niet. Portemonnee is het eerste wat ik pakte, maar ik heb het blijkbaar niet gepakt. Dus toen ben ik weer teruggereden. Nu ga ik weer naar het postkantoor. Hij is wel tot 6 uur open, alleen bestelling en versturen kan maar tot 5:30. Tenminste, tot dan komt de postbode, zeg maar. Dus nu weer even omdraaien. Ja, het jasje is echt geweldig. Oké, doei. De Douglas-doos. Ik heb dus echt geen idee wat het allemaal is. Ik heb nog nooit iets van Douglas gekregen. Dus ik mocht laatst voor het eerst naar een evenement, maar dat lukte toen niet. Kijk, dit is dus een adventskalender. Geweldig. Wat? Ik heb heel veel dingen gekregen, maar ik snap het niet waarom ik dit allemaal krijg. Ik snap het echt niet, want ik heb helemaal geen contact met dit bureau. Nou ja, nu dus voor het eerst, maar ik snap niet dat ze mij dan zoveel toesturen. Vet leuk, maar... Dit is een adventkalender. Ik denk dat je hem kan uitklappen of zo. Nou, hier ga ik dus niet naar kijken, want dit is voor de video. Kijk, inmiddels zijn er hier best wel wat dingen. Twee adventkalenders. Make-up Academy pakketje, Lush pakket. Dit is dus voor die samenwerking. Dit is nog eens een goodiebag. Dus ik zou wel een video kunnen maken. Oh ja, die spelletjes hieronder liggen. Oh, dat had ik nog niet verteld. Dat had ik alleen op Instagram laten zien. Heb ik ook gekregen. Dus misschien ook wel, kan ik wel een video maken. Maar wat is dit allemaal? Ik ken deze producten ook. Zijn dat kerstproducten of zo? Make-up remover, een mascara en een eyeliner. Ik denk dat dit een soort van kerstcollectie is. Smart Shine set. Lipstick en pocket mirror. Ja, een soort gift set. Kwasten. Dit is gewoon fantastisch om cadeau te geven. Maar waarom krijg ik dit? Wat is de bedoeling? Er zit ook geen kaart bij. Hoort het allemaal bij de adventkalender video? Oh my god. Wat? Ik denk echt dat het gift sets zijn. Het is echt fantastisch om cadeau te geven. Maar het is van Douglas, dus het lijkt zeg maar zo'n kinder iets. Maar het moet wel goed zijn, want het is van Douglas. Ojo, wat zit hier allemaal in? Dit is echt... Ik vind geen kerst dit jaar, maar ik kan nu echt geweldige kerstcadeaus weggeven. Oh mijn god, dit is niet normaal. Dit is de droom voor elke make-up liefhebber. Oh, dit gun ik zo erg. Een jonge meid die aan het experimenteren is met make-up. Ik vind het zelf ook wel echt geweldig, want kijk al die oogschaduwtinten. Dit soort dingen wil ik dan altijd weggeven, omdat het zo weggevable is. Oh, wat schattig. Ik ben benieuwd wat dit kost. Ik ga even vragen wat de bedoeling is, want anders ga ik die adventskalender video maken. En dan geef ik in die video bijvoorbeeld deze weg. Want het, ja, ik vind dat zo leuk om dit weg te geven. Wauw, echt prachtig. Jongens, wat? Ineens heb ik allemaal spullen hier staan. Ik snap er echt niks van. Oh jongens, wat haat ik dit toch, dit soort flatlays maken. Er zit hier honing, zit hieronder en zo, om het omhoog te krijgen. Echt, ik ben hier zo slecht in. Ik haat dit. Maar ik vind het voor een winactie dat er wel een flatlay moet zijn. Want anders weet je niet wat je kunt winnen. Maar oh, dit is zo moeilijk. Ik ben hier zo slecht in. Hé, dit is mooi. Oké, dit is nu het shot wat ik heb. Alle dingen staan op bouillonblokjes. Nu ga ik het maar weer laten. Jongens, ik ga stuk. Kijk, gaan jullie stuk? Laat het me weten. Kijk. Oh, hier niet. Ik ga stuk om mezelf. Kijk dan. Plekje, we hebben zitten nog in de auto. Van Bielen en Vara. Hier natuurlijk binnen voor het mediaferm gehoord. Ik heb de broek aangedaan. Dat is onze spraakmaker vanochtend. Eindelijk durf ik het. Is er mijn haar gekruld? We zijn er. Doei, body baby. Ik ben zo rood weer door de zon. Ja, zo. Ja. Ik wens jullie wel. Bedankt. Morgen ben ik bruin. Of een tas en een rugzak op. Wat zei dat? Ja, dat mocht van papa. Okay. Papa zei dat je dat mag. Dat mag alleen maar bij EasyJet als je... Kopen maar, want anders is mijn koffer al ingecheckt en dan kan ik hem niet meer kwijt. Ja, anders vraag je het nog even aan de incheckbalie. Nou, doe voorzichtig met je camera. Met je heel. Ik ben zo trots dat ik dit aandurf. Dat is voor mij echt een stap. Doei mama. Doei. Doei Bolly Babe. Oh, ik mag niet hoog praten. Ah, oh, baby. Waarom gaat deze deur niet open?
Oh, hey liefste. Oh, Bon, nu snap je er niks meer van. Ik ga vet veel leuke vlogbeelden maken. Ik ben er zin in. Heb jij je laptop mee? Wat is dat? Heb jij je laptop mee? Nee. Is er? Heb jij niet je laptop mee? Nee, ik heb mijn iPad mee. Oh ja. Zo? Nee, laptop is best mee, maar geen werk. Gaan we, pap. Ga niet urenlang foto's maken. Nee, maar van de tijd. Ik wil wel elke dag. Hallo allemaal, ik zit in het vliegtuig. En onverwachts heb ik nog een broodje gekocht bij HMS Host. En het is een chicken sandwich. En hij kost. Nee, dit is veel te lenig. €5,85. Ik had hem even voor me open gemaakt, want ik wilde weten of er geen boter op zat. Dit is hem. Het ziet er echt heel erg lekker uit. Ik had er ook eentje met tonijn. Het is vandaag 24 oktober en hij is maar goed tot 25 oktober. En het andere broodje wat er lag, het tonijn was maar goed tot 24. Dus echt super kort houdbaar. Er staat niet hoeveel gram die is, dus dat vind ik wel heel jammer. Maar per 100 gram zitten er maar 89 calorieën. Hoe kan dat? Dat vind ik heel raar. Laat jullie wel gewoon dit zien. Want het wordt er niet heel veel wijzer uit. Oeh, gaat lekker. Waar wil je toe bij? Best wel veel beleg. Maar hier zit helemaal niks op het puntje. Ik zie een soort van gegrilde kip, tomaat, sla, mayonaise. En het brood voelt... prima, niet heel zacht. Prima. Eigenlijk is het niet on the go, maar on the fly. Wat? Niet zo lekker. Nee? Waarom verbaast me dat niet? Een beetje... spons. Nou, wat ik eerder ook al tegen jullie zei, dat het brood een deegbal wordt. Je moet geen wit brood nemen. Ik vind het brood niet lekker, maar nu ga ik het beleg keuren. Nee, echt van dat... Eerder hadden we dit ook al. Die korstjes is echt zo slappig, een soort space ruimtebrood. Gewoon geen echt brood. Gaan we nou ook curryworst on the go doen in Berlijn? Waar ben je aandacht aan het trekken? Curryworst. Papa. Curryworst. Niet zo lekker en ik heb heel veel trek, want het is 1 uur en ik heb het niet ontbeten. Het is heel weinig smaak aan eigenlijk. Maar het brood, ja, heel goor, maar zien jullie dat? Het blijft helemaal kleven tussen je tanden. Ik vind hem echt gewoon niet boeiend. Kip heeft geen smaak, sla heeft geen smaak, brood heeft geen smaak en is kleverig. Die soort mayonaise proef ik niet. Tomaat is melig. Echt totaal niet interessant. Dus deze raad ik niet aan. Ik weet niet dat hij vies is of zo, maar... Ja, weet je wat nou vervelend is? Echt niet boeiend. Ze halen geen vuil op, dus als je het weggooit... Wel. Nou, ik eet het wel op, want ik heb trek, maar ik vind hem niet lekker. Nou, dan was dit review. Dank. Ja, dat krijg je dan. Dat is het aan de go getest, jongens. Onverwacht. Oh, ik wil nog even wat toevoegen. Kip is ook echt niet lekker. Het is een soort van gekookte kip zonder enige smaak. Nee, niet goed gekeurd. Sfeerbeelden. Sfeerbeeld, geef maar een kus. Zo crappy is, maar daardoor wel heel snel. De koffer was er echt in 3 minuten. En de bus stond er ook al. Alles staat zo onduidelijk aangegeven. En de mensen zijn zo onaardig. En papa kan daar heel goed mee omgaan. Maar ik ga dan echt hardop zeggen van jeetje, wat ziet iedereen hier zo chagrijnig. Ik kan daar echt niet tegen. Die man is echt vuurrood. Ja, ik heb het op Instagram gezet. Zo geïrriteerd allemaal. Ik moet, het is echt een goede les om me af te zonderen. Niet te laten beïnvloeden door chagrijnige mensen. Oké, ik ga proberen jullie zoveel mogelijk dingen met jullie te delen. Zodat jullie ook er wat aan hebben. Ik zal het wel vast even laten zien. Kijk, dit is dus hoe je kaartjes moest kopen. Maar wij wilden dus voor 4 dagen een soort van pasje of iets kopen. Maar het is super lastig. Je kunt wel voor Engels kiezen. Wij zijn nu bij de U6. We moeten naar Alt-Mariendorf. Echt heel ver. Maar ja, we weten dus niet of we AB, BC of ABC moeten. Maar het scheelt maar iets van 40 cent als je alles doet. Oh, hier staat other tickets. Oh. Ik heb nu een 7 dagen set gevonden. Group day pass.
Kijk, je ziet dus of 7 dagen of een dag. Dus volgens mij een dagticket. Maar ik zei tegen pap van ja, ik weet niet of we straks weer met de metro moeten. Dus laten we nu maar gewoon zo'n single ticket kopen. Dus we hebben nu allebei voor 3,40 zo'n single ticket gekocht. Want een dagticket is 7,40. Maar ja, misschien... En die is dan maar 2 uur geldig. Dus misschien is het heel stom. Dan gaan we straks weer met de metro. Moeten we weer een ticket kopen. En weer een ticket. Dus misschien is het heel dom. Eigenlijk. Ik denk dat papa wel gelijk heeft dat we een dagticket hadden moeten doen. Maar ja, ik dacht, straks moeten we met de bus straks en hebben we er niks aan. Dus geen idee. Vertel even, pap, wat er is gebeurd in de vlog. Deel het op Instagram en vertel even in de vlog. Ik zeg het wel. Kijk, maar het grappige is dat het zo voorspelbaar is. Dit gaat, zeg maar zo niet, ik ben zo niet verbaasd. Maar mama zou papa nu echt kapot maken. Hij had zeg maar een mailtje gekregen en daarin stond van het hotel heel netjes van... Follow direct, zeg maar metro U6, direction Alt-Marie of wat. Dat is zeg maar de allerlaatste halte. Dus ik zeg van, oh, moeten we de allerlaatste halte hebben? Ja, we moeten de allerlaatste halte hebben. Oké, okay, zover. Dus wij komen eraan. Dus ik zoek op mijn telefoon op van, nou, welke, waar moeten we uit voor Hilton Hotel, zeg maar, qua welke roltrap moeten we nemen? Het staat er 8 kilometer. 2 uur en 3 minuten lopen. Of 30 minuten met de auto. Dus hij gaat kijken, stond er dus gewoon, je moet direction Alt-Marie volgen en je moet eruit bij stad Middel. Dus we hadden vanaf de halte waar we kwamen, waren het 12 haltes en wij hebben er 23 genomen. En nu zitten we weer terug. Ja, we komen hier voor de sightseeing, hè? Dus, we hebben vet wat gezien. Dus dat gaat... alle metrohalte gezien die er zijn in de lijst, hè? Ja, we hebben, daardoor hebben we wel gezien waar Friedrich de Graaf is. IJzeren Augustusstraße. Dat is wel grappig. Echt een bad, pap. Ik heb voor de zekerheid 1 klein badtabletje meegenomen. Nou ja, maar toch niet echt tijd voor. Ik heb heel veel op story gezet, jongens. Wil je terugkijken? Ga even naar mijn highlight Berlijn. Ik heb echt ziek. Ik heb echt letterlijk elke stap in onze reis vastgelegd. Omdat ik zoveel koffers in mijn hand had. Vanaf nu ga ik gewoon lekker veel vloggen. Waarschijnlijk heb ik ook al veel gevlogd. Even een hoteltour. Het is wel best donker in de kamer. Dit kan dus niet verder open. Maar het is hier wel heel heet. Maar we zijn echt. Ja, het is natuurlijk hier echt prachtig. Dit zijn dus de bedden. Wel precies wat we dachten, hè? Dit is, sommige mensen slapen met z'n tweeën in zo'n bed. Meer heb je niet nodig, jongens. Dit is wel fantastisch. Wel echt een tip als je dus ook met je vader gaat of met iemand dat je niet samen in een bed wil slapen en lekker ruimte nodig hebt. Het is niet eens een hele grote kamer, maar wel gewoon echt een mooie kamer. En als het goed is hebben we ook badjassen, zeiden ze. En er was een Nederlands meisje. Zijn dit badjassen? Oh, het zijn van die zachte badjassen, niet van die baddoek. Ja, ik ga even lekker afspoelen. Wow. Hallo. Dit was trouwens wel een hele chille outfit hoor. Maar nu ga ik hem lekker uitdoen. Oh, wat chill. We gaan het zo erg naar ons zin hebben. Echt, het is nu al zo gezellig. En we hadden ook al heel veel leuke dingen gezien in de buurt. DM en ik heb een lekker koffie gehaald bij Starbucks. Een cappuccino met pumpkin spice erin. Lekker even chillen. Even tot rust komen. Ik wil wel, ga ik weer weg, lekker even de... Ik vind het wel benauwd. Ik wil graag de... Wat een stille kamer. Hoor je? Geen weg of iets? Ja, de binnenplaats hier, maar ik wil dus wel... Kijk, hoe mooi. Graag naar het restaurant daar. Ja, tuurlijk, sowieso. Oké, ik ben me lekker aan het installeren, papa is lekker aan het chillen. Ik hou hier zo erg van. Ik heb hier een beetje mijn beauty spulletjes. En hier. En ik heb lekker mijn dingen uitgehaald, maar er zijn niet zoveel haken. Ik ben lekker bezig. Ik ben echt nu al helemaal blij, terwijl het nog niet eens begonnen is eigenlijk. Echt zo leuk. Ik heb me gisteren dus gebrand, jongens. Ik vind het echt dom van mezelf. Echt dom, ja. Ik zie nu pas hoe erg die dingen zijn. Ik had dus gisteren helemaal mijn haar gekruld, vet lang. Ik vond het niet mooi, zoals altijd. Dus nu ga ik het weer stylen. Ik ga proberen om jullie even wat tips en zo mee te delen. Want vaak als ik op vakantie ben in Frankrijk en zo, dan ga ik dus niet... de omgeving laten zien, want dat is dan een beetje saai. Maar ik denk dat het hier heel erg leuk is, juist. Ik ga even zo filmen, dan staat jij ook op het beeld. Dat is leuk. Over de metro hebben we nu geleerd. We moesten dus voor ons hotel, het Hilton, moesten we de U6 hebben. Maar het is niet als in Nederland van je stapt uit de U6 en een paar minuten later komt de U2. Nee, hier komt juist de U6 echt elke 2-3 minuten. Dus heel vaak. En het zijn ook hele lange metro's. Maar wil je overstappen op de U2, en dat is bijvoorbeeld Prinsenstraße... Je stapt uit Prinsenstraße U6, je wil Prinsenstraße U2 overstappen. Dan kan het dat je echt wel 10 minuten, of nou iets korter, maar het kan dat je, hou er rekening mee dat je misschien echt wel 10 minuten moet lopen. Of helemaal rechtdoor in het station. Dan staat er ook van passeer U6 en dan daarna komt U2 en U1.
Maar wij moesten echt helemaal omhoog en helemaal door de straten lopen en weer naar beneden. Dus je moet echt, zoals voor ons huis is bijvoorbeeld Midden, ik weet even niet wat de halte bij ons is. Midden, ja. Stadmidden. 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 Oh, Stadmidden U2 stond voor ons huis, maar Stadmidden U6 is 8 minuten lopen. Voor snap ons je? Huis? Voor ons hotel. Help, pas op. Wow. Ja, ging bijna fout. En nu zitten we in Oost-Berlijn? Ook hier moet je niet door rood heen lopen. We zijn nu bij Blablabla Tor of zoiets en we gaan... Rijsenbergenstraße. Ja. Hoe, het ziet er hier al zo anders uit. En we gaan nu dus naar een Mexicaan, waar papa heeft gereserveerd om 17:45. Het is nu 17:45. En daar wilden we ook nog wat doen, maar het is gewoon al best wel laat. Maar ja, dit is gewoon weer een heel ander gebied van Duitsland. Dus we hebben nu al heel veel gezien eigenlijk. Ja. Nou, we gaan bij een hele leuke Mexicaan eten. Ja. En dan ben ik weer vergeten hoe die heet. Dat ga ik even voor jullie opzoeken. Blijf vergeten. Maar in ieder geval, Emiel, een collega van mij. Ja. Die was ook net in Berlijn van de week. En die zei, hier moet je absoluut heen gaan. Die is net een paar dagen geleden geweest. Ja, papa heeft hele leuke eetentjes uitgezocht voor elke avond. We gaan naar een Mexicaan, Aziat. La Lucha Berlin. La Lucha Berlin. La Lucha. Geweldig moderne Mexicaanse Luca. Keuken. Luca, denk ik. Oh ja, La Luca. Luca. Ja, Luca. Hij zegt, het was zo gezellig en... Leuk. Nou goed, het is een jong iemand, dus... Maar we gaan nog naar een Aziat en naar een Italiaan. Dan moet zij het ook leuk vinden. Nee, we gaan niet naar het Italiaan, we gaan naar een Aziatisch restaurant. Ja. Gaan we... Oh, mijn arm. En we gaan naar een Marokkaans restaurant. Oh ja, ja, superleuk. Ik hou van buitenlands eten, dus... Ja. En dit zien we nu, het is echt ook. Totaal niet interessant, zeg maar. Maar, vergis je niet, het zijn hele gezellige buren hier. Ja. Bijvoorbeeld, kijk naar zo'n leuke gezellige. En ik heb trouwens wel gewoon weer iets casuals aangedaan, ook gaan we uit eten vanavond. En ik moet mijn make-up nog een beetje doen, maar het boeit eigenlijk niet zoveel. Nou, we moeten even de map in de gaten houden natuurlijk. Ja. Ik ben lekker aan het vloggen. Lekker bezig. Dit is waar we gaan eten. Het ziet er ook echt, het heeft veel roze neonletters, maar hij showt dat niet. Grappig. Echt Instagrammable. We kunnen niet hete foto's maken natuurlijk. Ik ga alles met jullie delen, jongens. Waar we eten, waar we slapen, hoe we reizen. Oké. Okay. Lekker hoor. Dit is waar we eten. Even kijken, ik zit te denken dat... Ja, het zijn een soort... niet echt tapas of zo. Openingstijden, even kijken. La Luca. 22 uur... Op kwart over was het, de reservering. Ja, maar we kunnen echt wel 5 minuten eerder. Vaak me, leuk, dat roze-achtige. Heel leuk. La Luca. Heel leuk. Er is nog niemand, we zijn ook best wel vroeg. En het is dus... Er ziet het best wel leuk uit, of je daar leuk drankjes kan doen ook. Hier is een oever. Dus papa heeft ons gewoon naar een hotspot geleid. Toch? In het teken van Instagram goals. Kijk, lichtblauwe menukaarten, roze verwarming, roze wc. Het is nu wel donker, maar echt heel leuk. Superleuk. This is with cherries and tamarind. And this is a spicy habanero, be careful. Nice. So the concept here is everything is made to chef and everything comes out of the kitchen whenever it's ready. It's like a tapas style vibe. Oh yeah. Yeah? Okay. Everything here on the left hand side is small plates, and in this column here we have big plates. I usually recommend per person either 2 small plates or 1 big plate, and then you see how you go. Okay. Last thing, sorry, we have happy hours. 2 margaritas for 10 euros to 7 o'clock. You want to start off with the margarita aperitif? What is margarita, Alcabir? It's with tequila, agave. We do a Tommy style, super simple, with a tequila, agave, and lime juice and salt rim. Kan jij daar tegen? Tequila is wel heftig. Nee, laten we het niet doen. Nou, wat jij wilt. Oh. Ik ben heel stoer omdat er alcohol in zit, maar zit er niet in. Lekker! Wat een jammer. Heel lekker. Het is heel lekker. Het is happy hour nu. Dus je krijgt 2 margaritas, cocktails. Voor 10 euro, we gaan het doen en wij zijn allebei geen drinkers, dus papa nog veel minder dan ik. En het is met tequila. Onze eerste cocktail samen. Ik heb nog nooit een leven margarita. Hij is niet heel groot, dan moet hij sterk is. Dit is echt sterk. Met zout. Oh, dit is gewoon een tequila shootje. Maar dan verdund met lime. Lekker. Oh my god. Ik vind het lekker die cocktail, jij?
voor een date hierheen gaan. Lekker een uur lang margaritas drinken. Het is echt heerlijk. Echt aan het genieten gewoon. Nu heb ik deze besteld. Quesadilla azul en papa pollo al pastor. We kunnen gewoon delen. Ja, het is wel echt een duur restaurant. Duur? Ja, dit kost 7 euro. Het is een soort van chique Mexicaan, zeg maar. Niet dat tapas, hoor ik in iets gevoel, maar dan echt chic. Dit is dus blauwe mais tortilla met gerookte ricotta, gesmolten gouda kaas, knapperige parmezaan en vijgen. En papa heeft... Het ziet er ook lekker uit. Kippendij in pastoor marinade, ananas, habanero salsa en chipotle salsa. Yummy! Oh, pap, zeg even wat het is. Lees het eens voor. Ja, crispy, battered. Het zijn... In het Nederlands? Krokant, gepaneerde. Het zijn gigante bloemen gefrituurd. Ja, en gepaneerd met verse kaas. Gespeerd met tomaten en kaneelsalsa. En dit... Ja, tomaat en kaneel. Ja, kaneelsalsa. En dit is getooste gele mais, courgette, chimay, champignons en chil poblano. En dit zegt veel meer dan net. Dan die andere gerechten. Lekker! Hey, oh, ik heb helemaal geen bestek. Ik ben echt benieuwd wat het is. Het is gewoon niet duurder. Hey, het is zoet. Het is bijna zero. Huh? Nee, het is grappig. Lekker, hè? Ze hebben echt hele bijzondere gerechten. Nee, bonen. Dus lekker? Oh, papa, dit is... Oh mijn god, papa, dit is zo lekker. Wat? Dit is... Ik weet niet wat het is. Lekker. Dit is heel erg lekker. We hebben heel veel vegetarisch. Heel lekker. En papa drinkt nooit alcohol, alleen wijn. Ja, wijn, wijn. Maar margarita heb ik nog nooit gedronken. Ik ook niet, maar het is eigenlijk... Zo lekker? Het is niet normaal. Het is eigenlijk hetzelfde dat je shotjes neemt, maar dan wel meer verdund met limoensap. Wij waren echt bang dat het zo'n hele zak met churros was. Kijk hoe weinig. Zo grappig. Ik zei, ik krijg het nooit op. Oké. Okay. Lekker! Ze heeft het niet voor niets dat hij twee levens heeft. Oh ja. Doe ze goed hoor. We hadden dus het bonnetje gekregen, dat was 72,50. Papa heeft betaald. Heel lief, nee dank je. Maar toen dachten we van, nee, toen dachten we best wel duur. Maar er zitten twee keer margaritas bij van 20 euro. Dus het is dus 52,50. Nou, ik bedoel, het is niet veel eten, maar we zitten echt goed vol. Maar die nachos waren 10. Ja, dat klopt. We hadden 1, 2, 3, 4. Kleine hapjes, huh? Maar. Klopt het wel? Ja, we hebben geen bonnetje verder, hè? Ja, stop naar het bonnetje dat je net had. Ja, daar zat het niet op. Het was trouwens echt fantastisch. Het is echt een aanrader. We hebben gewoon alles... Hier, kijk, heb je dus Thai Boss serie. Oh ja. Wat voor cijfer zou je geven, Paul? 8,5. Waarom geen 9? Of 10? Nou, ik vond de keuze had iets meer mogen zijn. Ik vond niet heel veel dat ik dacht, dat wil ik hebben. Nee. Ja, dat heb ik ook. En het is best wel heel erg prijzig voor wat je krijgt, qua hoeveelheid. Maar wel echt bijzondere smaken. En ik vond dat het... Wel heel veel door het zout, dat het zo lekker was. Zout, ja, het is te veel zout. Want je denkt, heel bijzonder, maar eigenlijk kwam het door het zout. Nou ja, echt wel, ja. En, ik moet zeggen dat... Maar voor een keer was het margarita geweldig. Margarita is echt ongelooflijk lekker. Ja, hele goede margarita. Nul hoofdpijn. Chips waren ongelooflijk lekker. Ja, heel goed. Die, eigenlijk was alles ongelooflijk lekker. Ik vond alleen die kip van jou niet zo interessant. Ja, ik wel. Ik zeg ook een 8,5 omdat het net een beetje overpriced is. Nou, ik geef wel een 9 eigenlijk. De muziek stond heel hard, maar echt super leuke hippe tent. Moet je eens kijken, joh. Kijk hier.
Maar hier aan de overkant, hier is dus water, ziet het er ook echt super gezellig uit. Dat zie je nu niet. Ik heb iets heel raars gekocht, ik weet niet wat het is. Ik weet niet wat het is, maar het is gewoon lekker. Raila, knusper samiak, nummer 1 in de apotheek. Als een knekkig in een woordzicht. Wil je ook proeven? Ja. Dat is één nog wat. Oh, dat is geen niet. Samiak. Nu komt die Hermanstraatse. Nee, we wachten wel op die gewoon. Oh, vindt mama lekker? Dit zijn, hoe heet die dingen? Hoe heet het ook weer? Mama had dan een soort van jellybeans met brood maken. Wow, die moeten we echt voor mama meenemen. Ik heb nog iets gekocht, wat ik echt geweldig vind. Dat is echt niet normaal. Dit. Hitchler, Hitchies, kuilbonbon met mermaid edition. Moet je kijken. Papa. Wat denk je dat het is? Oké, jongens, we zijn thuis. En ik ga denk ik gewoon een shoplog video misschien maken van Berlijn. Ik heb best wel wat hier gekocht. Dus ik ga het nu niet allemaal laten zien. Ik ga alleen even laten zien wat ik nu ga gebruiken. Ja, deze was echt maar 2,50 en hij is zo groot. Want ik denk dat ik die nu gewoon in de douche ga zetten. Zodat ik niet zuinig hoef te doen met de douche die ik mee had. Deze ruikt zo mega lekker. Dus die moest ik gewoon meenemen. Het is echt heel groot. Deze ga ik denk ik bewaren. Dan ga ik nu in bad met deze. Dat is echt maar €1. Het ruikt niet. Jawel, het ruikt heel lekker. Het ruikt een beetje naar van die spicy koekje. Want we hebben nu, het is nu 9:30 of zo, dus ik kan nu nog even in bad. Ik dacht, waarom niet? Want voor hetzelfde geld kan het de andere avonden niet meer. En hier is een heel lekker bad. Oh, die vlekken, wat erg. Ik ga gewoon even lekker hier in bad. Heerlijk. Het was een hele leuke dag en ik ben wel zo moe ook door de 2 cocktails. Ik had dus ook deze meegenomen, maar die is een beetje saai. Maar die ruikt wel echt extreem lekker, maar ik ga toch voor deze. Als het geen gingerbread cookie is, vind ik het wel een teleurstelling. Oh, het is geen gingerbread cookie. Hadden jullie het verwacht? Laat het alsjeblieft weten in de comments. En vinden jullie dat het echt een koekje moet zijn of vinden jullie dit oké? Het ruikt wel echt zo lekker. Ja, een soort van chai latte met sinaasappel. Echt heerlijk. Maar uiteindelijk is het net zo boeiend als die deze, denk ik. Wel lekker. Ik vind het lekker als er geen glitter en gedoe in zit. Daarom vind ik die van Lush ook niet zo heel chill. Want het, wat ik laatst liet zien aan jullie in de Lush was echt alleen maar glitter. Oh, dit is wel heel lekker. Oké, ik ga lekker genieten van een badje en een maskertje opdoen. Ik heb het maskertje weer op. Gewoon ook zitten aan. Dit is echt heerlijk. Ik kan hem echt helemaal intrekken. Dan ga ik pas op het einde eraf doen. Ik doe maar 5 minuten, maar ja, ik doe het gewoon lekker langer. Had ik dit wel laten zien? Ja, ik leg mijn camera weg en ik ga lekker chillen.